Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Hotel en Grand Café De Pauw. Hier aan tafel is mijn volgende gast Jos van Rens. Jos hebben wij tijdens de cultuurnacht hier aan tafel gehad. En we hebben een optreden gehad van Jos buiten. Ja. Maar ik vond de kwaliteit niet helemaal goed. En als het niet goed is, moet je het niet doen. Dus Jos, even in de rebound. Jos van Rens, wij kennen elkaar al sinds mensenheugen is. Ja. Maar kan jij je even voorstellen aan onze kijkers? Ja, zeker. Ik ben Jos van Rens. Ik ben 23 jaar met 40 jaar ervaring, dus nog piepjong. En ik maak heel veel muziek sinds een aantal jaren. En dat doe ik met gastmuzikanten en heel vaak als duo met zangeressen. Omdat A, dat ik graag een vrouwelijk gezelschap ben en B, omdat die stemmen zo mooi matchen. En dan krijgen we dat ook weer terug van het publiek. En ja, dat is als muzikant, dus dat wordt natuurlijk heel, heel mooi, hè? De wet van de wederkerigheid. Ja. En ik schrijf eigen muziek. We hebben ook programma's met muziek van andere covers, eigen arrangementen. Want zoals ik altijd zeg, mensen vragen wel eens wat voor soort muziek maak je. En dan zeg ik altijd van nou, wij maken keiharde luistermuziek. Kijk. En dat kan heel breed zijn en dat is het ook. Nou. 2018, een mooi dingetje wat te vertellen, is dat we de culturele hoofdstad Leeuwarden toen was van Europa. Hè. Dan hebben we toen in opdracht van de platenmaatschappij 2 cd's gemaakt. Eén cd met 14 songs van Leonard Cohen, vertaald in het plat, in het Limburgs. En daarnaast een cd met 14 songs eerder door Eva Cassidy vertolkt. Zij vertolkte altijd covers, dus deden wij dat ook, maar dan weer in een pure jasje. Ja. Ja, in de notendop. Ja, nou goed, ik ben jou in veel gedaantes tegengekomen, toch? En dat bedoel je? Nou, ik heb jou eens meegemaakt in een groep met mensen met een verstandelijke beperking. Ja. Die een hele middag daar de middag van hun leven bezorgd. Ja, ja. Ik heb je op het toneel gezien, ik heb je met anderen gezien. Je bent een heel veelzijdig artiest, hè? Ja, dat klopt wel als je het zo op elkaar zet. Het is inderdaad zo dat sinds 2009 ben ik projectleider van een praktijkverkeerseducatieplein voor kinderen van basisscholen uit Noord, Midden-Limburg, Zuidoost-Brabant. Ja. En daar werken vrijwilligers mee, maar daar werken ook cliënten van Daalzegt werken daarmee. Ja. In diezelfde periode al eerder als muzikant gaf ik workshops aan bibliotheken en kinderen, maar ook volwassenen, jongvolwassenen, oudvolwassenen. En daar is, wat we toen gedaan hebben, met Alt-Wijshoes in Venlo. Ja, geweldig. Ja. Ja. Dat doe ik nog steeds en heel veel, want vanmiddag bijvoorbeeld speel ik op 2 locaties op Oxyliatrix in Venlo. En gisteravond was een zorgboerderij, zeg maar, particuliere zorgboerderij in Baarlo. Daar hadden ze iemand op bezoek die verblijft momenteel in een hospice, de laatste stap van het leven. Die was daar terug als gast met zijn familie en een barbecue en ja, daar speelde ik dan de muziek. En dan heb ik dan een map met mijn Pure Songboek, 200 liedjes waar de mensen aan de hand van een kaartje hun keuze mogen kenbaar maken en dan speel ik die songs. En de bedoeling was een uurtje, maar dat zijn er 2 geworden en nog steeds had ik niet alle liedjes gespeeld die zij graag wilden horen. Tuurlijk. En ja, dat werkt zo ontzettend mooi. Voor mij is het altijd een verrassing, wat kiezen de mensen? Ja. Want het is zo divers, het gaat van bronsgroen eikenhout naar U2, naar Frank Zappa zit er een nummer bij. Zo ontzettend verschillend. Maar het mooie is dat juist omdat de mensen, het publiek het op dat moment zelf kiest, wordt het ook door iedereen geaccepteerd dat dat nummer dan aan de beurt is. Op andere mensen, wat de 3 gasten voor mij zeggen, van, ja, daar willen we vanaf. Dan zie je juist dat in dat spectrum, zeg maar, dat voor de een is het een stap terug in de tijd, want er kwam zelfs ook het nummer van Ellie Niemann en Rickert Zuiderveld voorbij, Parsifal. Ja. En aan de andere kant dus een nummer van Metallica. En iedereen zegt van wow, wat is dit mooi. En ja, ik doe het met mijn akoestische gitaar, daarom zeg ik al, het is altijd keiharde luistermuziek, wat het ook is, het is altijd pure. Ja, je staat ook onstage, hè? Ja. Of je bent ook onstage. Ja, ik speel momenteel 1 soloprogramma in de theaters. Er staat er nu eentje geboekt op, even kijken, in oktober, 7 oktober, Pershuispodium in Maastricht. Dat programma heb ik in het voorjaar ook een aantal keren gespeeld, in dienst van bibliotheken en theaters in Limburg in verband met de Boekenweek. De werktitel was toen Mijn Eerste Liefde.
En het programma heeft zich zeg maar geëvolueerd, ontwikkeld tot de ultieme versiertruc. En daarnaast, ik zal daar trouwens daar een themanummer van spelen. Daarnaast is het ook zo dat ik met Soumaya, zangeres Soumaya Shiba, hebben we 2 theaterprogramma's. Eentje Never Give Up, dat heeft ermee te maken dat haar roots en mijn roots Limburgs-Oegandees, hebben we Lim-Oeganda muziek genoemd. Juist om dus die twee, precies wat ik zeg, die roots, muzikale roots bij elkaar te laten komen en er chocola van te maken. En dat werkt, dat is heel mooi. En dan hebben we nog een programma, want zij is een ontzettende goede zangeres. En ze zingt onder andere ook een paar covers van Adele. En dat doet ze wel zo goed dat ik haar recht op mijn armen heb als we dat spelen. Dat ik zei van, goh, als we nou eens een programma maken, een theaterprogramma, dat jij songs van Adele speelt, zingt. Ik speel, zij zingt. En dat doet ze. En tuurlijk, het is geen kopie van Adele, maar zij is een van de weinige zangeressen die dat wel op een manier kan brengen zoals Adele dat op een andere manier gedaan zou kunnen hebben. Ja. Nou, mooi. Ja. Jij gaat je even prepareren op jouw optreden, wat we graag willen herhalen. Ja. Van de cultuurnacht. Ja. Ja, lieve kijkers, we zijn weer terug van weg geweest. Jos van Rens zit klaar om los te gaan. Maar Jos, je eerste nummer, waar gaat het over? Het eerste nummer, dat gaat, een van de zangeressen waar ik straks over vertelde, Wietske is dat. Met haar heb ik de cd gemaakt van Even Kerstnie songs. Zij stuurde op een gegeven moment mij een foto, zoals op wintersport met haar vriend. En die foto, daar stond ze boven op een berg, gesneeuwd en alles en de wolken. En zij stond met haar vriend samen op een foto. En ik had zoiets van, wauw, de liefde springt er vanaf gewoon. Hè. Dus het is alsof de wolken in de wolken zijn. En ik dacht van, hé, maar dat is een mooi thema voor een liedje te maken. Dus daar heb ik dan maar een nummer over gemaakt. Nou, let's go. Oké. Als de wolken in de wolken zien, vul ik kriebels in mijn boek. En als de roze geur en maneschijn dansen olifanten in porselein. Hallo, fijn dich te treffen en te mogen zien. Mijn naam is liefde, mag ik deze dans van dich misschien. Schuifelend en rechtdoor zie je, dansen we deze tango voor twee. En is er altijd regent, is er altijd zonneschijn, zal de sneeuw voor de zon gaan smelten. Scherven zullen voor altijd gelukkig zijn en de zee zal ruisen in opaalwitte schelpen. Hallo, fijn dich te treffen en te mogen zien. Mijn naam is liefde, mag ik deze dans van dich misschien. Dansend en rechtdoor zie je, dansen we deze wals voor twee. La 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 te treffen en te mogen zien. Mijn naam is liefde, mag ik deze dans van dich misschien. Dansend en rechtdoor zie je, dansen we deze swing voor twee. Voor altijd en immer zien we eeuwig tot nooit. Geen man, vrouw, kind, nog bies, mug weren gekooid. Bevrijd weren als is dat tot water ontdooid. Blas dan kringt vrijheid, als alle pintrood is gerooid. Hallo, fijn dich te treffen en te mogen zien. Mijn naam is liefde, mag ik deze dans van dich misschien. Dansend en rechtdoor zie je, dansen we deze swing voor twee. Nog een keer. La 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 la.
Wie ziet goed? Wie zo goed ziet, hè? Ja. Ja, en tweede nummer, want op één been kan je niet lopen, hè? Nee, hè? Nee. Nou, het tweede nummer, wat ik al vertelde over dat soloprogramma van mijn eerste liefde. En dat is uiteindelijk dat geworden de ultieme versiertruc. Dus mochten jullie nog interesse hebben in die ultieme versiertruc, kijk eens ook, dan is dat mogelijk. 7 oktober, Pesthuis Maastricht. En daarna nog vele andere theaters. Maar die ultieme versiertruc, die is daadwerkelijk, dat is een daadwerkelijk verhaal. Ja. Dat is echt gebeurd. Dat is echt gebeurd. En ik ga dat vertellen, ik ga het uit de doeken doen. En het werkt serieus, want het heeft bij mij gewerkt. Chickies? Wat je wil. Wat je wil. Moest ik opletten? Ja? Niet tegen mannen. Nee, ik zeg niks. Het is mij in 78 gebeurd. Ik zal een tipje van de sluier oplichten. Ik was met een vriend van me, die heet ook Jos. En we noemden elkaar altijd Sef. Sef de eerste, Sef de tweede, want anders wist niemand weer waar het over ging. We hadden ook nog een derde Jos, je raadt het nooit. Dat was Sef de derde. En we zaten op een vrijdagavond in het jongerencentrum Shiva in Baarlo. En we hadden niks te doen. En ze zeggen, wat ga je doen vanavond? Ik zeg, geen idee. Nou zegt hij, als we nou eens de auto instappen, dan gaan we naar Nederweert. Dan gaan we een meisje versieren. Oh ja, oké. Dus wij de auto in. Ja, en toen ging het verhaal verder. En uiteindelijk zijn we daar 3 keer geweest in Nederweert, bij Santa Domingo, misschien nog wel bekend. Hè? Ja. Ja, en de derde keer is het gebeurd, wat er gebeurd is. Maar nu, op dit moment, 1 juni, jongsleden, woonde ik 40 jaar samen met dat meisje waar ik toen ontmoet heb, de derde keer. Dus die ultieme versiertruc, bij mij heeft die gewerkt. Maar vonden die jongens uit Nederweert dat wel goed dat jij met een meisje van Nederweert er vandoor ging? Ik heb niemand gevraagd. Oké, dan is het goed. Nee, ik vraag nooit iemand. Doe Dan het. is het goed. Ja, beetje het thema van de dag volgens mij, of niet? Ja. Ja. En dit liedje dus, dat is, toen ik dus na ging denken over het thema van de Boekenweek in 2022, dat thema was ook daadwerkelijk mijn eerste liefde. En toen ging ik nadenken en ik denk, mijn eerste liefde, ik kon me eigenlijk niet zo gauw herinneren, dan moest ik heel ver terug gaan denken. Ik dacht, oh ja, dat was met dat meisje. Maar met dat meisje, dat was ik ook, en dat meisje. En dus ik had een aantal eerste liefdes. Ik denk, wow, dat is wel mooi. Hè? En toen las ik ook ergens dat heel veel mensen, niet alleen mannen, maar ook vrouwen, op latere leeftijd terug verlangen naar die eerste liefde. Die ballen in je buik, hè? De ballen in de buik, ja. En dan niet zozeer naar die man of vrouw, die eerste liefde, maar dat gevoel inderdaad. Hè? Die ballen in die buik, die vlinders. Ik heb dat ook. 10 jaar geleden check je hier kennen. Goed gegaan, nu 10 jaar later. Naar beneden. Ja. Onder de brug. Onder de brug? Daar vond ze die gelukt. Ja, zeker. En dat is een goeie voor een ander trekje. Ja. Dat zijn er allemaal goed. Het is dus een autobiografisch liedje. Mijn eerste liefde kwam als donderslag. Zij stond plots voor me en nam liefdevol mijn hand. Zij boog iets wat naar voren, zoende teder mijn mond. Ik zweefde naar de hemel en landde zacht weer op de grond. Mijn eerste liefde was van korte duur. Haar vriendin nam het over, zij nam mij onder vuur. Zij leerde mij kussen vol hartstocht, heel zwoel. Maar ik was er nog niet klaar voor, misschien weet jij wat ik bedoel. Mijn eerste liefde trof ik in een kroeg in Groningen met vrienden. De avond was nog vroeg. Ik zei, ga mee naar buiten, ik neem je mee. Ga mee naar buiten, en dat is wat zij toen deed. Mijn eerste liefde bleek van korte duur. Het regende pijpen stelen, zij loodste mij naar een oude schuur. De Nederlandse vlag diende als bed van avontuur. We wisten elkaars naam niet, maar het voelde zo puur. Mijn eerste liefde zat aan de rand van een kampvuur. We waren zielsverwanten, later bleek het was haar laatste uur. Ze verdween in de nacht en kwam nooit meer terug.
De auto waarin ze zat nam met de grote vlucht. Mijn eerste liefde zou niet mijn laatste zijn. Wanneer ik over straat loop, probeer ik liefde te vangen. Met een kus tussen hemel en aarde, verdriet tussen mijn ogen. 2 schoten in mijn borst, dat grenzeloos verlangen. Mijn eerste liefde kwam als zonneschijn naar regen. Plots stond ze voor me, ik werd bedwelmd door haar lach. Haar kus was zacht als dons, haar woorden helder als zwart ijs. Haar pijl doorboorde mijn hart, haar pijl doorboorde mijn hart. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926.